So welcome back everyone. Welkom terug iedereen. I trust you've got 18% more oxygen in you now, Ik vertrouw erop dat u 80% meer zuurstof heeft. which is what you'll have when you breathe through your nose. Dat krijg je als je door je neus ademhaalt. And what we're going to be looking at now is feeding baby. En waar we nu naar gaan kijken is hoe voeden we de baby. It's important for everyone to hear this because we all used to be babies. Het is belangrijk dat we dit allemaal horen, want we waren allemaal een baby. And if we don't have babies ourselves, we might have nieces and nephews and grandchildren. En als we zelf geen baby hebben gehad, hebben we waarschijnlijk wel nichten en neefjes en kleinkinderen. And what I'm about to tell you is fairly revolutionary today. En wat ik u ga vertellen is erg revolutionair vandaag de dag. But it's actually as old as the hills. Maar het is eigenlijk zo oud als dat er bergen zijn. But unfortunately, because the information is so contradictory and confusing today, Maar omdat de informatie zo tegenstrijdig en verwarrend is vandaag de dag, many parents are perplexed as to what to do. zijn veel ouders in verwarring van wat ze moeten doen. Now, the best way to start feeding baby De beste manier om de baby te voeden is about 2 years before you conceive. is 2 jaar voordat je een baby krijgt. Now, I don't know everyone has that privilege. Niet iedereen heeft dat voorrecht. But what we do before we conceive affects the genetics. En wat we doen voordat we dus bevrucht worden, heeft effect op de genen. So ideally, we're eating and drinking and living well before we conceive. Dus idealiter eten we en drinken we goed voordat er een bevruchting plaatsvindt. The good news is, if you did everything wrong, Het goede nieuws is dat zelfs als je alles verkeerd hebt gedaan, the body is very forgiving, and once you give it the right conditions, it begins to rebalance and heal. is dat het lichaam erg vergevingsgezind is en als je goed verder gaat, dat het zichzelf gaat herstellen en genezen. So the best milk for baby is breast milk. De beste voeding voor de baby is borstvoeding. But one of the most dangerous things that can happen to a baby today En een van de ergste dingen die bij een baby kan gebeuren vandaag de dag, is something that many parents do because they want the best for their baby. is iets wat heel veel ouders doen omdat ze juist het beste voor hun baby willen. So let me just touch on something I looked at on the first day. Laten we iets bespreken wat ik al op de eerste dag heb verteld. And there are 2 systems of healing in the world today. One's based on faith and one's based on fear. Er zijn 2 systemen van genezing in onze wereld vandaag de dag. Eén is gebaseerd op angst en de andere is gebaseerd op geloof. The one based on faith believes that we were created. Degene die gebaseerd is op geloof We were is gebaseerd created. dat we geschapen zijn. We were created with an inbuilt ability to heal itself. We zijn geschapen met een inwendige capaciteit om onszelf te genezen. It's a system that's based on truth. Het is een systeem dat gebaseerd is op de waarheid. And the good news is that there are even herbs to help the body along if it needs healing. En het goede nieuws is dat er zelfs kruiden zijn die het lichaam op weg kunnen helpen als er genezing nodig is. Now, the system that's based on fear believes that we evolved. Het systeem dat gebaseerd is op angst gelooft dat wij geëvolueerd zijn. And because the body evolved, it cannot heal. En omdat ons lichaam dan geëvolueerd zou zijn, kan het niet genezen. And because it cannot heal, it needs drugs. En omdat het zelf niet kan genezen, heeft het medicijnen nodig. And this system is a system that's based on deception. En dit is een systeem dat gebaseerd is op misleiding. Deception basically means not as it seems. Misleiding betekent niet zoals het zou zijn. If our body was created to heal itself, and I think we all realize that. En omdat ons lichaam geschapen is om zichzelf te genezen, en we realiseren dat. An orthopedic surgeon said to me one day. Een orthopedisch chirurg zei eens tegen mij. He said, we surgeons can set a bone, but we cannot heal a bone. Wij chirurgen kunnen een bot vastzetten, maar we kunnen het niet genezen. He said to me, what you're presenting is true medicine.
En wat jij aan presentaties geeft, dat is ware geneeskunde. And true medicine is that we live in a body that can heal. We just need to give it the right conditions. En ware geneeskunde is dat wij een lichaam hebben dat zichzelf kan genezen. We hebben alleen maar de juiste condities nodig, omstandigheden. But many parents, in fact, I would like to suggest that every parent that vaccinates their child does it because they think it's the best to do. En heel veel ouders denken dat als ze hun kind vaccinaties geven, dat dat het beste is wat ze kunnen doen. But in the Bible, in 2 Timothy 1 verse 7, Maar in de Bijbel, in 2 Timotheus 1 vers 7, God says, I have not given you the spirit of fear, heeft God gezegd, ik heb jullie niet de geest van angst gegeven, but of power, of love and of a sound mind. maar van kracht, van liefde en van een evenwichtige verstand. And what a sound mind does is it considers the pros and the cons, the negatives and the positives. En wat een evenwichtig verstand doet, is het gaat kijken naar de voor- en de nadelen. The sound mind makes a decision on information. Het evenwichtig verstand maakt een besluit gebaseerd op informatie. So if a parent says to me, should I vaccinate? En als een ouder tegen mij zegt, moet ik mijn kind vaccineren? I say to them, I'm not going to tell you what to do. Ik zeg, ik ga je niet vertellen wat je moet doen. But if I were you, I would investigate as to what is in the vaccines. Maar als ik u was, dan zou ik gaan onderzoeken wat in die vaccinaties zit. And when you have a look at the fact that there are neurotoxins in the vaccines, En als je weet of ziet dat er dus neurotoxines in die vaccines zitten, this includes aluminium and formaldehyde. en dan is dat inbegrepen aluminium en formaldehyde. I would like to suggest that most parents do not want that to go into their little baby. Dan stel ik voor dat de meeste ouders dat niet in hun kind zouden willen hebben. And if you say to the doctor, I will vaccinate my baby if you sign this piece of paper that you will be responsible if there are any side effects. En als je tegen de arts zegt van ik wil mijn kind wel vaccineren, als u een handtekening wil zetten op een papier dat u dan verantwoordelijk bent als er enige bijverschijnselen zijn. If every parent did that, there would be very small amount of children being vaccinated. Als elke ouder dat zou doen, dan zou maar een heel klein gehalte van de kinderen gevaccineerd worden. If the human body was designed to heal itself, it just needs the right conditions. And one of those conditions is not vaccination. En het lichaam, om dat te kunnen genezen, heeft het de juiste omstandigheden nodig. En vaccinatie is niet een van de juiste omstandigheden. I'd like to establish that early because most of the problems children have today is due to vaccinations. Ik wil dit nu al zeggen, want het meeste van de problemen die de kinderen hebben, is vanwege vaccinaties. And so when my son at the age of 10 got a fish hook in his finger, En toen mijn zoon, toen hij 10 jaar oud was, een vishaak in zijn vinger kreeg. and you can't just pull a fish hook out. En je kan die er niet zomaar uittrekken. It's got a barb in it. Er zit een haakje in. I took him to the doctor, Ging ik naar de arts. who put local anesthetic in his finger, Die lokale anesthesie in zijn vinger heeft, verdoving in zijn vinger heeft gespoten. gave a little cut and was able to take it out, Die heeft een klein stukje gesneden en heeft het toen eruit kunnen halen. bound it up, Heeft het omwikkeld. and as I left he said, is your son vaccinated? En toen ik naar buiten liep, zei hij, is uw zoon gevaccineerd? I said, my son is immunized naturally. Ik zeg... Vertelde ik hem dat mijn zoon op een natuurlijke manier geïmmuniseerd en immuunsysteem I opgebouwd had a heeft. big smile on my face. Ik had een grote glimlach op mijn gezicht. I said, if I'm concerned, I'll give you a call. Ik zeg, als ik bezorgd word, dan bel ik u wel. And then you leave very quickly. En dan ga je snel weg. And there's a whole waiting room of people out there. Er is een hele wachtrij aan mensen daarbuiten. Another thing you can say is, thank you so much for your advice. I'm going to seriously consider this. Iets anders wat je kan zeggen is, dank u wel voor je advies. Ik zal het heel serieus overwegen. And you might say this or you might not. Don't call me, I'll call you. Je kan dit zeggen of niet, maar je hoeft me niet te bellen. Ik bel je wel. I believe the best doctor for every baby is the mother and the father. Ik geloof dat de beste dokter van elke baby de moeder en de vader is.
And so the best conditions you can give a new baby is to put nothing dangerous into it. En de beste omstandigheden die je voor je baby kan creëren is als je niks gevaarlijks in je baby stopt. And so with birth, I say to the mother, Bij de geboorte zeg ik tegen de moeder and the father of course, en ook de vader, can you do a home birth? kan je thuis bevalling doen? I've had several home births and they are the best. Ik heb een aantal thuisbevallingen gehad en die zijn het beste. In fact, my son rang me up only 5 months ago and told me he'd delivered his baby boy. Wow. Mijn zoon vertelde mij 5 maanden geleden dat hij zijn eigen zoon geboren heeft laten worden. But if that's not possible and you need to go to the hospital, Als dat niet mogelijk is en je moet naar het ziekenhuis toe, please go in the last 5 minutes. ga alsjeblieft in de laatste 5 minuten dat het... Because unfortunately, many babies are taken too early, often because the people go in to the hospital too early. Vaak worden de baby's te vroeg bevallen omdat de mensen te vroeg naar het ziekenhuis gaan. See, birth is not a sickness, it's a very natural thing. Geboorte is geen een ziekte, het is iets heel natuurlijks. And the mother should be just let birth naturally. En de moeder zou gewoon op een natuurlijke manier moeten bevallen. Very important that the mother and father become educated and know exactly what's happening with birth. Het is heel belangrijk dat de vader en de moeder wel verstand krijgen van wat er gebeurt tijdens de Because geboorte. one of the things that really can interfere with birth is fear. Want iets wat wel echt in de weg kan staan is angst. Please have faith in this incredible body that was created to birth naturally. Heb geloof in dit wonderlijke lichaam dat op een natuurlijke manier een bevalling kan. In the first half hour after birth is when the baby's sucking reflex is the strongest. In een eerste half uur na de geboorte is het zuigreflex van de baby het sterkste. And in the first 3 days there is no milk. En in de eerste 3 dagen is er nog geen borstvoeding, geen melk. There is a rich creamy substance called colostrum. Er is een rijke, crèmerige substantie die colostrum wordt genoemd. And that's a very important part of building up baby's immune system. En dat is een heel belangrijk onderdeel voor het opbouwen van het immuunsysteem van de baby. Unfortunately, vaccines have a devastating effect on a baby's immune system. En jammer genoeg hebben vaccinaties een hele beschadigende werking op het immuunsysteem van de baby. What can a mother do if she's unable to breastfeed? Wat kan een moeder doen als ze geen borstvoeding kan geven? Well, the closest milk to breast milk is goat's milk. De melk die het dichtste bij borstvoeding komt, is de geitenmelk. But if a mother would prefer to use a plant milk, she can investigate that. Maar als ze liever een plantaardige melk zou willen gebruiken, kan ze dat ook even onderzoeken. So some mothers do an organic soy milk for their baby. Sommige moeders die gebruiken biologische sojamelk voor hun kind. Or I was told that the health food shops have some plant-based baby formulas now. En ik heb ook gehoord dat de natuurwinkels ook een plantaardige borstvoedingsformule hebben. Traditionally in the South Pacific Islands, mothers would give their babies the green coconut juice. En traditioneel in de Zuid-Pacifische eilanden geven de moeders kokosmelk aan de baby's. So when should a baby start eating food? Wanneer zou een baby moeten beginnen met eten? Well, the first teeth that come are called milk teeth. De eerste tanden die eruit komen zijn de melktanden. And they appear around 7 months. En die komen tevoorschijn ongeveer rond de 7 maanden. And this is 4 at the top and 4 at the bottom. En dan heb je 4 boven en 4 onder in de kaak. And remember what they're called. They're called milk teeth. En ze worden melktanden genoemd. And there's a reason why they're called milk teeth. En daar is een reden voor waarom ze melktanden worden genoemd. Because that should be baby's main food, milk. Want dat zou het hoofdvoeding van de baby moeten zijn, melk. Now 3 things have to be present for a baby to begin eating food. 3 dingen moeten aanwezig zijn voor een kind een baby om te beginnen met voeding. Number 1 is that they can sit. De eerste voorwaarde is dat ze kunnen zitten. I don't know about you, but I'm not interested in being fed soft food while I lie on my back. Ik ben zelf niet geïnteresseerd om zacht voedsel tot me te krijgen als ik op mijn rug lig. Ik weet niet hoe het bij u zit. That defies reason.
Dat gaat eigenlijk de reden te boven. And a baby usually begins to sit at about 7 months. En rond de 7 maanden is wanneer ongeveer een baby begint met zelfstandig kunnen zitten. Number 2, they should be able to feed themselves. En nummer 2 is dat ze eigenlijk zelf zouden moeten kunnen eten. And usually a baby is starting to put things into their mouth at the age of about 5 months. En ongeveer rond 5 maanden begint een baby dingen in zijn eigen mond te stoppen. And number 3, they should have some teeth. En nummer 3 is dat ze tanden moeten hebben. Now this period here, when they have these teeth, that is called taste time. In die periode, dus wanneer ze dus tanden hebben, dat noemen we de proefperiode. Now remember, their main food should be milk. En hou goed vast dat hun hoofdvoeding melk moet zijn, borstvoeding. And that's why these teeth, these 8 teeth traditionally have always been called milk teeth. En daarom heten deze eerste 4 tanden ook melktanden. Because that should be baby's main food is milk. Want dat zouden ze het meeste moeten krijgen, dus melk. Borstvoeding. Now, the next teeth that come through De volgende tanden die doorkomen are the molars. zijn de kiezen. And the molars are the grinders. They're back here. En dat zijn de kiezen die vermalen achter in de mond. And the molars grind, with their grinders, grind grain. En zij vermalen granen. Whereas these teeth are more tearing teeth. En de voortanden zijn meer tanden om af te scheuren. So when I say taste time, this is the time to give a baby a piece of celery, a piece of cucumber, a piece of apple. Dus dit is de periode dat je dus een kind een stuk bleekselderij of appel of komkommer kan geven. Because it's just taste time. Want het is de tijd om te proeven. And it also strengthens their little teeth, their gums, their jaws. En het versterkt hun tanden en hun tandvlees en hun kaak. I saw my little grandson Lennox when he was about 10 months old sitting with a piece of cucumber. Ik zag mijn kleinzoon Lenning met een stukje komkommer zitten. He had about 6 teeth. Hij had ongeveer 6 tanden. And by the end of the meal, little bits of cucumber were all over the tray, all over the floor. En aan het einde van de maaltijd zaten kleine stukjes komkommer over zijn bord en over de vloer heen. And a few got in. En een paar zijn naar binnen gewerkt. That's why it's taste time. Daarom heet dit de tijd om te proeven. Let them explore for themselves. Let them pick it up and taste it for themselves. Laat het ze zelf onderzoeken. Laat het zelf pakken en onderzoeken wat het is. I've read the account of a few dentists that say the worst thing to give a baby is soft food. Ik heb van verschillende artsen gehoord dat het slechtste wat je kan doen is om ze zacht voeding te geven. And yet what are mothers told to give baby at 4 to 6 months of age? Maar wat wordt aan moeders verteld om aan de baby's te geven als ze rond de 4 maanden zijn? Rice cereal? Rijstgranen. Or some sort of porridge? Of een of ander papje. But it's the worst thing. Maar het is het slechtste wat je kan doen. Now when a baby sucks, they suck with their tongue and their top lip. Wanneer ze zuigen ze met hun tong en met hun lip. So when you put that porridge into their mouth, the tongue and the top lip come down and the porridge just comes straight back out. Dus wanneer je ze pap geeft, gaat die tong en die bovenlip die komen naar elkaar toe en die pap die gaat weer naar buiten. And what's the message to the mother? I'm not ready for that. Wat is de boodschap aan de moeder dan? Ja, ik ben hier helemaal niet klaar voor. But a friend of mine used to say to me, just scoop it up and put it back in. I thought that defies reason. Vrienden van mij die zeggen, ja, je moet het gewoon eraf schrapen en weer erin stoppen. En ik dacht, ja, dat gaat gewoon tegen de reden in. So when my first daughter was only 6 weeks old, I became friendly with a man who was a nurse. En toen mijn dochter 6 maanden oud was, toen werd ik bevriend met een verpleegkundige. He was a friend of ours and he was in his late 30s. Hij was een vriend van ons en hij was ergens achter in de 30. He was in charge of the malabsorption syndrome ward at Australia's biggest children's hospital. En hij had onder zijn supervisie de ondervoedingsafdeling van het grootste ziekenhuis van Australië.
He said, this ward is full of babies who were given starch too early. Deze afdeling is vol met baby's die veel te vroeg zetmeel binnen hebben gekregen. You see, it's not until the molars are through that ptyalin is produced in the mouth. Het is niet totdat de kiezen komen dat er ptyline in de mond wordt geproduceerd. And ptyalin is the salivary amylase that breaks down starch. En ptyline is de speekselamylase wat ervoor zorgt dat zetmeel wordt afgebroken. So at what age do the molars come through? Dus rond welke leeftijd komen die kiezen dan door? Anywhere between 14 and 22 months of age. Ergens tussen de 14 en de 22 maanden. So babies should not be having any starch till they're around this age. Dus een baby zou nooit zetmeel moeten krijgen, koolhydraten, tot die leeftijd. So to give a little baby at 4 to 6 months age a porridge or a cereal is the worst thing you can do. Dus een kleine baby van 4 tot 6 maanden, om die een papje te geven is echt het slechtste wat je kan doen. As a nutritionist, I have studied the gastrointestinal tract in detail. Als een voedingsdeskundige heb ik dus de maag-darm-spijsverteringskanaal bestudeerd. And part of my study was to study the teeth, the appearance of the teeth and the enzymes that break our food down. En deel van mijn studie was ook de tanden en wanneer ze dus komen en wanneer die enzymen dus komen. And you can go to any anatomy and physiology book and see this for yourself. En je kan in een anatomie- en fysiologieboek kan je deze dingen allemaal gewoon lezen. Now, one of the reasons that women are told to give their babies a porridge at 4 to 6 months of age. Een van de redenen waarom de moeders wordt verteld om een baby zo'n papje te geven. Because it is said that breast milk doesn't have enough iron in it in the second 6 months. Is omdat wordt verteld dat borstvoeding niet genoeg ijzer heeft in de maanden daarna. So in the first 6 months, breast milk has a lot of iron. In de eerste 6 maanden heeft borstvoeding heel veel ijzer. In the second 6 months, not as much. En in de volgende 6 maanden heeft het minder ijzer. So my question now is, has God made a mistake? Dus is mijn vraag, heeft God een fout gemaakt hier? God's ways are perfect. He never makes a mistake. Gods wegen zijn perfect. Hij maakt geen fouten. The mother's milk is perfect for her baby at every stage. De borstvoeding van de moeder is perfect op elke stadium. The growth of the baby in the first 6 months is much greater than the growth in the second 6 months. Dus de groei die de baby ondergaat in de eerste 6 maanden is veel meer dan dat de baby ondergaat in de volgende 6 maanden. The baby's requirements for iron in the first 6 months are far greater than its need for iron in the second 6 months. Dus de behoefte aan ijzer in de eerste 6 maanden is veel groter dan de behoefte aan ijzer in de 6 maanden die daarna komen. Man comes along, tests the breast milk, said, oh, it's not good enough, you have to supplement with food. En dan komt de mens langs en hij zegt, nee, dit is niet goed genoeg. Je moet met voeding moet je gaan bijvoeren. So I'd like to do a little bit of history here. Dus ik wil eventjes kijken naar de geschiedenis. Did you know that babies have only been fed food in the last 100 years? Wist u dat de baby's alleen maar in de laatste 100 jaar worden bijgevoed? Before that, babies were not fed food. En daarvoor kregen ze helemaal geen voeding, geen eten. Babies were often not fed food until late into their second year, sometimes third year. Vaak kregen ze pas na 2 jaar of 3 jaar pas echt vast voedsel te eten. Babies were often breastfed till they were 5 years of age. En ze kregen borstvoeding totdat ze 5 jaar waren. Do you know what that means? Weet u wat dat betekent? Einstein, Galileo, Bach, Rembrandt, Mozart. Einstein, Galileo, Bach, Mozart, Rembrandt. The brilliant minds. Die briljante breinen. They obviously didn't suffer. Hebben waarschijnlijk niet daaronder geleden. And yet mothers are told their babies will not develop properly unless they're given this porridge at 4 to 6 months of age. En toch worden moeders verteld dat hun baby niet goed gaat ontwikkelen als ze niet dit papje geven. It's actually not true. Het is niet waar. Because when you look at history tells us babies weren't fed food.
Want als je kijkt naar de geschiedenis vertelt ons dat baby's geen vaste voeding kregen. So I didn't push solids on my babies because when I was only 23, I heard this. Dus ik gaf mijn kinderen geen vast voedsel. Want toen ik 23 jaar oud was, toen kwam ik hierachter. Now my second baby, James, Mijn tweede baby, James, he was not interested in food till he was 16 months of age. hij was helemaal niet geïnteresseerd in voedsel, totdat hij 16 maanden was. So this little boy was running around and he'd never had food. Dus hij rende rond, deze jongen, en hij had nog nooit voedsel binnengenomen. Vast voedsel. He started to get interested at around 16 months of age. Pas na 16 maanden kreeg hij interesse in vast voedsel. Let's look at James today. Did he suffer? Laten we naar James kijken. Heeft hij eronder geleden? Looks like a bodybuilder. Hij ziet eruit als een bodybuilder. Plays the panpipes, brilliant musician. Hij blaast de panfluit. Hij is een briljant muzikant. Brilliant artist. Een briljante artiest. Master builder. Hij is een power. Nah, he didn't suffer. Nee, hij heeft hier niet onder geleden. And yet many mothers are feeding their babies this at a young age because they don't want to hurt their baby. En toch geven veel moeders hun kinderen vaste voedsel omdat ze hun kinderen niet willen beschadigen. Many mothers do that through fear that they don't want to hurt their baby. En dit doen ze vanuit angst, omdat ze niet hun kind kwaad willen doen. So I appeal to your reason. Dus ik probeer aan uw verstand te And remember what 2 Timothy 1 verse 7 says. Herinnert u wat 1 Timotheus 1 vers 16 zegt? God says, I've not 7. given you the spirit of fear, but of power, love and a sound mind. Ik heb u niet de geest van angst gegeven, maar van kracht en van liefde en van een zuiver verstand. A sound mind considers these things. En evenwichtig verstand kijkt naar deze dingen. So I give you the basic truth on the anatomy and physiology. En ik heb u gewoon de fundamentele waarheid gegeven vanuit anatomie en fysiologie. I give you the basic truth on history. En ik heb jullie de fundamentele waarheid gegeven vanuit de geschiedenis. I give you the comments from the dentists that are saying jaws and teeth aren't developing properly because people eat too much soft food. En ik geef u de mening van tandartsen die zeggen die kaken die ontwikkelen zich niet goed omdat ze te veel zachte voeding krijgen. A lot of people don't want to give their baby a piece of cucumber or apple because they think they might choke. En veel mensen willen niet een kind een stukje komkommer of appel geven, want ze zijn bang dat ze gaan stikken. Well, there's a big difference between choking and gagging. Er is een verschil tussen verslikken en kokhalzen. See, this little one that's chewing little bits of cucumber, a little bit of cucumber will get in the throat and they'll make a lot of noise, and then it'll fly out. Dus dit kleine frummeltje is dat het komkommer naar binnen aan het werken en het geeft veel geluid als het naar binnen werkt en dan komt het er vanzelf weer uit. That's gagging. That's a natural reflex. Dat is een natuurlijke reflex. Dat is kokhalzen, dat is natuurlijk. But when a child has never eaten hard food and they're only interested in slop, then they eat an apple, don't chew properly, and a piece can get caught in their throat, they might start to choke. Maar als een kind alleen maar zachte voeding heeft gekregen en dan een appel eet en niet goed koudt en dan komt er een stuk appel in hun keel terecht en dan kunnen ze zich verslikken. Kunnen ze stikken, ja. And so what would you give a baby at about 12 months? Dus wat zou je een baby geven wanneer die 12 maanden is? Some babies aren't interested. If they're not interested, don't push it. Als ze niet geïnteresseerd zijn, je hoeft ze niet te pushen. Some babies are more interested. Sommige baby's zijn wel geïnteresseerd. And so what you can give them when they haven't quite got their molars and maybe they're 12, 13 months of age is to steam some vegetables. Dus wat je ze kan geven als ze wel geïnteresseerd zijn, ze hebben een kiezer nog niet, is gewoon gestoomde groenten. I would steam a bit of broccoli, a bit of cauliflower, a bit of carrot. Ik zou een stukje broccoli stomen of een bloemkool of een wortel.
And let them feed themselves. En dat ze zichzelf dan daarmee voeren. They see the orange carrot, they taste it. Ze zien die oranje wortel en ze gaan het proeven. They see the green broccoli and they see what that tastes like. En dan pakken ze de groene broccoli en dan gaan ze dat proeven. As with any vegetable. En zo zit het met elke groente. But when all the vegetables are mashed together, Maar als ze allemaal samengeprakt zijn, they don't know what they're getting. dan weten ze niet wat ze krijgen. And remember, this is too much soft food. En herinnert u, of denk eraan, dit is te veel zachte voeding. Maybe a bit of sweet potato. Misschien een stukje zoete aardappel. But what is kept until the molars are fully through is all the starches. So that's bread, cereal, pasta. Dus wat je moet pas als de kiezen door zijn pas moet geven, is alle zetmeelrijke voeding. Dus brood en ontbijtgranen, pasta, Biscuits, cakes. crackers en cakejes. And last night we went on a journey through our gastrointestinal tract. En gisteren zijn we op reis gegaan in onze spijsverteringskanalen. And many people are having trouble with their gastrointestinal tract because of the way they were fed as babies. En veel mensen hebben problemen hiermee, omdat ze dus te vroeg voeding hebben gekregen. And if you've done everything wrong, En als je alles verkeerd hebt gedaan, I've got some good news. ik heb goed nieuws. Once you start doing everything right, Als je the alles- body starts to respond. Als je alles weer goed doet, reageert het lichaam. So a couple brought a 5-month baby to me, when I was in Fiji a few weeks ago. En stel die kwam met een 5 maanden oude baby toen ik in Fiji was, een paar maanden geleden, weken geleden. And they said, our baby's constipated. En ze zeiden, mijn baby heeft constipatie. And I saw the baby. The baby was well padded, roly-poly. En ik zag de baby en hij was goed gevormd, een beetje bol. And the baby's smiling at me and I saw one tooth. En het kind lachte naar mij en ik zag 1 tand. And I said, are you feeding the baby any food? En toen zei ik, heb je de baby met voedsel And the father was very proud to say, oh yes, she has cereal and toast for breakfast, sandwiches at lunch. En de vader was erg trots en hij zei, ja, ik krijg ontbijtgranen in de ochtend en brood bij de lunch. I said, aha. En toen zei ik, aha. I said, did you know that the baby really shouldn't have any of that until the teeth are through? En toen zei ik, wist je dat de baby eigenlijk niets van dat zou moeten hebben totdat de kiezen door zijn? Both of the parents were shocked. They'd never heard such a thing. Beide ouders waren gechoqueerd. Ze hadden nog nooit zoiets gehoord. They said, but the baby tries to get the food when we're eating. Maar de baby probeert het voedsel te grijpen terwijl we aan het eten zijn. That doesn't mean that's what's best for baby. En dat wil niet zeggen dat dat het beste is voor de baby. They'll chew on their big toes. Ze zullen ook aan hun teen kauwen. If they're crawling out on the grass, they'll eat a worm. Als ze op het gras aan het kruipen zijn, zullen ze een worm opeten. They've got no sense. Ze hebben geen verstand. We're the ones that decide. Wij zijn degene die beslissen. My daughter Emma said that her little 10-month-old baby woke up one day. Mijn dochter Emma zei dat haar 10 maanden oude baby wakker werd. And she said he was standing up at the window and eating all the little ladybugs that were in the window. En ze stond bij het raam en ze was alle lieve heersbeestjes bij het raam aan het opeten. The good news is they just came out the other end. Het goede nieuws is dat ze er weer aan de andere kant weer uit zijn gekomen. And yesterday we looked at the gastrointestinal tract. En gisteren hebben we gekeken naar het spijsverteringskanaal. And anything that goes in there is not part of us till it gets broken down and taken into the blood. En alles wat daar naar binnen gaat, is nog niet deel van ons totdat het in het bloed terechtkomt. And I think we're all familiar with some of the things babies put in their mouth. En ik denk dat we wel weten wat voor dingen baby's in hun mond kunnen zetten. And we're very glad that it just comes out the other end. En we zijn blij dat het er weer uitkomt aan de andere kant. But this baby was constipated because this baby was having food going in that it could not break down properly. Deze baby was geconstipeerd omdat hij voedsel naar binnen kreeg en dat kon hij niet goed verwerken. So it's important to understand the teeth and what happens at different stages.
Dus het is heel belangrijk om te weten, om de tanden te weten en wat er gebeurt in die verschillende fases dat de tanden doorkomen. And I have seen many babies who've been sick En ik heb veel baby's gezien die ziek zijn. begin to recover and to heal once the right food is given at the right stage. Die zich beginnen te genezen en te herstellen als ze op het juiste moment de juiste voeding krijgen. And I think you'll agree with me, this is just basic common sense. En ik denk dat u wel met mij eens zal zijn dat dit is gewoon gezond verstand. And you know, common sense isn't very common today. En gezond verstand is niet zo normaal vandaag de dag. That's why I think it's important for you to have confidence in your decisions on what you do to your body and of course with your baby's bodies. Daarom is het belangrijk dat u vertrouwen heeft in uw beslissingen, wat u met uw eigen lichaam doet, maar ook vooral voor het lichaam van uw kind. The best way for babies to grow is to be allowed to just develop and blossom like a flower. En de beste manier voor baby's om te groeien is als ze de mogelijkheid krijgen om zich te ontwikkelen, net als een bloem. And the best place for baby is on the floor. En de beste plek voor de baby is op de vloer. On their stomachs. Op hun buik. Because when you put a baby on their stomach, they push up, they strengthen their spine, they strengthen their necks. Want als ze op hun buik liggen, dan duwen ze zich op en dan worden hun ruggengraat versterkt en hun nek wordt versterkt. And the best way to put a baby to sleep is on its stomach. En de beste manier om een baby te laten slapen is ook op de buik. And yet many parents have been told, don't put your baby on the stomach. En heel veel ouders krijgen vandaag de dag te horen dat ze hun kind niet op hun buik moeten laten slapen. And it's because of fear of cot death. En dat is vanwege angst voor wiegedood. Ja. But you know, the most natural way for baby to sleep is to curl up on their stomachs. En de meest natuurlijke manier voor een baby om te slapen is juist om zich ineen te houden op hun buik. And a friend of mine who's a community nurse, En een vriend van mij die een verpleegster is bij verpleging. he had his baby vaccinated at the age of 2 months because he thought it was the best. Hij heeft zijn kind laten vaccineren en na 2 maanden, omdat hij dacht dat dat een goed idee was. 5 days later, his baby was dead. Oh, wauw. 5 dagen later was zijn baby dood. They were so alarmed at what happened. Of course, it's tragic. Ze waren zo van slag van wat er gebeurde. Dit is tragisch. But the doctor told him it had nothing to do with it. Maar de arts zei, nee, dat heeft niet met elkaar heeft geen verband. But he knew his baby was perfectly healthy until the vaccine. Maar hij wist dat zijn baby gewoon gezond was totdat hij vaccinatie kreeg. And so in the little town where he lived, whenever he'd hear of cot death, he would visit the parents. En in het dorpje waar hij woonde, als hij hoorde dat er iets met wiegedood was, dan ging hij naar die ouders toe. And in every case, he was able to link it with the vaccines. En in elk geval was er een link met vaccinatie. Sometimes that day, sometimes a week later. Soms was het dezelfde dag of soms was het een week later. And the parents all testified that their baby was perfectly healthy until the vaccine. En al die ouders vertelden, er was niks mis met mijn kind totdat ze die vaccinatie kregen. Now this does not happen with every baby. Dit gebeurt niet met elke baby. But he said the connection was too much to ignore. Maar dat verband was echt te overduidelijk. Dat kon hij niet negeren. Once he'd been doing these investigations for a year, he took the information to a friend who was a pediatrician. Nadat hij een jaar lang dit heeft onderzocht, heeft hij zijn bevindingen naar een kinderarts gebracht. And the pediatrician said, I hear what you're saying, I see what you're saying. En de kinderarts zei, ik hoor wat je zegt en ik zie wat je zegt. But he said, I can't touch this. Maar ik zeg, ik kan hier niet iets mee. And that's why I give you this information so that you as parents, as grandparents, make the decision yourself. Daarom geef ik u deze informatie, zodat u als ouders, als grootouders, zelf hier een beslissing over kan nemen. Because remember, God's government is a government of freedom. Want Gods manier van bewind is een bewind van vrijheid. And freedom is based on free choice.
En vrijheid is gebaseerd op vrije keuze. And any time the free choice is taken away, that is not God's plan. En elke keer als de vrije keuze weg wordt gehaald, dan is dat niet Gods plan. So what I'd like to look at now is, what do you do when baby's sick? Dus waar wil ik over hebben nu? Wat doe je als je baby ziek is? Daar gaan we het nu over hebben. And part of building up baby's immune system is getting colds. En een deel van het opbouwen van het immuunsysteem is dat ze verkouden zijn. And did you know that a cold is a house clean? Wist je dat een verkoudheid eigenlijk een soort schoonmaak is? And living on planet Earth today, we need fairly regular house cleans. En omdat we op de aarde wonen, hebben we die regelmatig nodig. And so you can help your baby by giving your baby the best environment possible. En je kan je baby dan helpen door de juiste omgeving te geven. Making sure all the clothes and making sure all the bedding is out of natural fibre. En je zorgt ervoor dat alle kleren en alle lakens van natuurlijke materialen zijn gemaakt. So what happens when a baby has a fever? En wat gebeurt er als een baby koorts heeft? Well, let me give you some basic principles on fevers. Laten we wat basisprincipes bekijken van koorts. Something to remember with fevers is that fever is your friend. Iets wat we moeten onthouden is, koorts is uw vriend. Fever is your friend and fever has a purpose. Koorts is uw vriend en het heeft ook een doel. Het is daarvoor een doel. And God designed the fever with a purpose. God heeft de koorts gemaakt met een doel. So what's the purpose of a fever? Dus wat is het doel van koorts? The purpose of a fever is the high heat boosts the immune system. Het doel van de koorts is dat de hitte een boost geeft aan het immuunsysteem. It boosts the immune system and also is able to burn and kill any harmful microbes. Het geeft een boost aan het immuunsysteem en het verbrandt en doodt ook alle pathogenen. And the way it boosts the immune system is that the high heat stimulates the bone marrow to make more red and white blood cells. En de hoogte van de temperatuur stimuleert ook het beenmerg om nieuwe cellen te maken. And many people are afraid of the fever. En heel veel mensen zijn bang voor koorts. Because in some cases a baby may convulse if it gets a high fever. Want in sommige gevallen kan een kind koortsstuipen krijgen als hij koorts heeft. Now my husband loves burning rubbish. Nou, mijn man houdt ervan om troep te verbranden. And sometimes the fire gets away. En soms ontsnapt het vuur een beetje. So what do we do when the fire gets away? Wat doen we als het vuur te ver gaat? We get a hose, is that right? Dan pakken we een kraan of een slang. And we spray water on it. En dan gieten we daar water overheen. So remember, water puts the fire out. Dus herinnert u, water dooft het vuur. And if you've got a fire in your body called a fever, water will put the fire out. En als u dus een vuur in uw lichaam heeft die koorts heet, dan zal water het vuur doven. So this water can be inside and outside. En dit water kan dus inwendig worden gebruikt, maar ook uitwendig. The only time that a brain may convulse is if the brain gets dehydrated. En de enige tijd wanneer dus koortsstuipen kan plaatsvinden is als er niet genoeg vocht in het lichaam is. So I breastfed all my babies. Oh, zeg maar stuipen van... ja, dus als er niet genoeg vocht in de hersenen is. And I used to breastfeed them every 2-3 hours. Ik gaf mijn kinderen borstvoeding elke 2 tot 3 uur. But if they had a fever, I would let them feed as often as they wanted. En als ze koorts hadden, dan mochten ze, wanneer ze wilden, mochten ze borstvoeding krijgen. And they often wanted to feed because it's a comfort to them. En ze wilden graag voeden, omdat het ook hun geruststelde. But I was happy to be doing that because I knew it kept their hydration up. En ik was blij om dat te doen, want ik wist dat ze dan goed gehydrateerd zouden zijn. Now, if a baby is not breastfed, Als een kind geen borstvoeding krijgt, they haven't got the tendency to go to the breast for comfort because it's a bottle. hebben ze niet die neiging om naar de borst te gaan om die te worden
troost. So that's where the parents have to be particularly careful to ensure hydration. Dus dan moet je ouders juist nog meer zorg besteden dat het kind goed gehydrateerd blijft. So coconut water is slightly sweet and children love it. Dus kokoswater is licht zoet en kinderen houden ervan. So if they won't drink water, they may drink coconut water. Dus als ze geen water drinken, kunt u ze kokoswater geven. And not particularly babies, but mostly little children love sucking on ice. En niet per se baby's, maar kleine kinderen houden ervan om op ijs te zuigen. Even fruit ice blocks. En ook fruitijsjes. But it's imperative that they be kept well hydrated. Maar het is heel belangrijk dat ze goed gehydrateerd blijven. And sometimes a straw, they like drinking out of a straw. However you get it in, you must keep them hydrated. Soms moet je ze een rietje geven als u ze maar goed gehydrateerd houdt. Now, not everyone is comfortable with doing this, but another way to hydrate them is an enema. En niet iedereen is hier comfortabel mee, maar een andere manier om ze goed gehydrateerd te houden is door ze een klisma te geven. And this is just water. En dat is gewoon water. And that certainly is a quick way to hydrate. En dat is een snelle manier om je kind gehydrateerd te krijgen. So water puts the fire out inside and outside. Dus water zorgt dat het vuur uitgaat, inwendig en ook uitwendig. A tepid bath can bring the fever down. Een lauw-warm bad kan zorgen dat de koorts naar beneden gaat. Now, a tepid bath is not hot and it's not cold. It's really just lukewarm. Een lauw bad is niet heet en niet warm, het is lauw. So for me, who doesn't have a fever, it would be about my body temperature. Dus voor mij, als ik een koorts heb, dan zou het bad dus lichaamstemperatuur zijn. But for the hot body, it will be slightly cool. Maar voor cool. Oh ja, dus voor haar zou het dus licht koud zijn. Nee, sorry. Als het lichaam koorts heeft, zou het dus licht koel zijn. Water is the best conductor of hot and cold. Water is de beste geleider van warm en koud. So when the hot body goes into the tepid bath, the water pulls the heat out of the body and into the bath. Dus als het hete lichaam in het lauwwarme water gaat, trekt het lauwwarme water de hitte uit het lichaam. A hot foot bath can also reduce a temperature. Een heet voetenbad kan ook de lichaamstemperatuur omlaag krijgen. Often when someone has a fever, their feet can be cool. Dus vaak als een persoon koorts heeft, kan hun voeten koud zijn zelfs. Now, as we looked at when we looked at hydrotherapy yesterday, you can't put cold water, you can't put cold feet into hot water. En zoals we gisteren naar de watertherapie hebben gekeken, kan je niet zomaar koude voeten in heet water zetten. So what you can do is you can put cold feet into warm water. Dus wat je kan doen, is om koude voeten in lichtwarm water te zetten. And you can have a kettle to slowly bring the heat up a bit. En dan heb je dus een ketel of iets om langzaam de temperatuur omhoog te krijgen. But often when the feet are in hot water, it causes the heat of the body to come down to the feet. En door de hitte van het hete water zorgt ervoor dat het bloed weer terug naar de voet gaat. Also, a wet sheet pack. En ook een wet sheet pack, natte laken pakken. This is a little bit more work. Dus iets meer werk. But with the wet sheet pack, you put a blanket on a bed. Met een natte lakenpakking zet je een deken op het bed. And then get a sheet, wet it and wring it out. En dan pak je een laken, die maak je nat en dat wring je uit. Lay it on the blanket. Dat leg je over de deken heen. Put the hot body on the wet sheet. Zet je het warme lichaam op de natte laken. Quickly wrap it up, they won't like it, and then put the blanket around them. Dan pak je ze snel in en ze zullen het niet fijn vinden, maar dan pak je ook die deken snel in. And often, within 5-10 minutes, that sheet is hot. En vaak, na 5 tot 10 minuten, is die laken heet. It has pulled the heat out of the body into the sheet. Het heeft de hitte uit het lichaam in het laken getrokken. And you'll find the temperature has dropped a little. En dan merk je dus dat de temperatuur is gezakt. A man rang me and said that his baby had a fever, so he gave the baby a drug to get the temperature down. Een man belde mij op en zijn baby had koorts en hij heeft dus medicatie gegeven om de koorts te verlagen. And when the drug
wore off, the fever came back. En toen het medicijn uitgewerkt was, toen kwam de koorts weer terug. This happened 4 times. Dit is 4 keer gebeurd. He says, I'm so stressed out, what will I do? Ik ben zo gestrest, zei hij. Wat moet ik nou doen? I said, I never gave any of my babies or children a drug for a fever. Ik vertelde hem, ik heb mijn kinderen nooit medicijnen gegeven voor koorts. I would do any of these things. Ik zou één van deze dingen doen. I only used to bring the fever down a little bit so they were comfortable because I knew that the fever had a purpose. Ik zorgde ervoor dat dat de koorts een beetje zakte zodat ze comfortabel waren. Want ik wist dat de koorts ook een doel had. And if you don't let the fever run its course, it's going to keep coming back till it's run its course. En als je de koorts niet zijn werk laat doen, komt het steeds terug omdat het zijn werk moet doen. So please don't fear a fever. Dus heb geen angst voor koorts. So remember that water puts the fire out. Dus herinnert u zich dat water de vuur uitblust. Also, when all the rubbish is gone, the fire goes out. En als alle rommel weg is, dan gaat het vuur ook uit. There's nothing more to burn. Er is niks meer om te verbranden. This is just another process of working with the body. Dit is een ander proces om met het lichaam samen te werken. So there's no need to fear a fever. Dus heb geen angst voor koorts. What do you do when a baby has a cold? Wat doe je als een kind verkouden is? You can finely slice garlic and wrap it on the bottom of their feet. Je kan knoflook heel dun snijden en op de bodem van de voetjes zetten. And that will help to clear the head. En dat zorgt ervoor dat het hoofd helemaal verlicht wordt. It'll help to loosen the mucus on the chest. Het zorgt ervoor dat het slijm op de borst wordt verdund. Never crush and never grate the garlic. Breek de ui niet en crush. Verpletter dit ook niet. Just finely slice the garlic like this. Okay, dus je moet het gewoon heel dun snijden. And then you, on a piece of cotton cloth, and then you fold that over. Op een stukje katoen, lapje. En dan doe je het zo dubbel. When you folded it over, then you can wrap it on the baby's feet. En als je dus dubbel hebt gevouwen, dan kan je het onder de voet van de baby doen. But the garlic must not touch the feet. Maar het knoflook mag de voet dus niet aanraken. Or it will blister the feet. Anders krijg je blaren op de voet. And then you can't wrap garlic on it for another week. En dan kan je voor een week lang geen knoflook meer erop zetten. So that's a very simple thing that you can do when baby has a cold. Dat is iets simpels wat je kan doen als dus de baby verkouden is. But what you've got to remember is a cold is a very natural thing, and the baby will naturally pass. It will naturally pass. Maar wat je ook mag herinneren is dat de verkoudheid is iets heel natuurlijks. En het gaat eigenlijk ook weer vanzelf weer weg. What if a baby has a skin rash? Wat als een baby een uitslag heeft? I find the most common causes for a skin rash is if the mother is taking the allergen foods. En vaak is de oorzaak dat de baby huiduitslag heeft dat de moeder de allergeenvoeding eet. We find that when the mother eliminates dairy, wheat, oats, peanuts and refined sugar, within a couple of months the rashes clear. Dus als de moeder dus geen zuivel, geen tarwe, geen haver, geen suiker en pinda's tot zich neemt, dan zien we dat de huiduitslag na een paar maanden ook weggaat bij de baby. And one mother said, but I love that food. Maar één moeder zei, ja, maar ik hou van deze voedingsmiddelen. I said, how much do you love your baby's rash? En ik zei, hoeveel hou je van die huiduitslag van je baby? And it's not forever. En dit is niet voor altijd. And if the mother is struggling too much, then she may need to wean the baby. En als de moeder te veel aan het worstelen is hiermee, dan moet ze het kind van de borst afhalen. Definitely not onto cow's milk. Ideally onto a goat milk formula. Ja, maar dan moet ze de baby niet koeienmelk gaan geven, idealiter geitenmelk. It's also very important to feed babies with routine.
Het is ook heel belangrijk om routine te hebben in de voedingsmomenten van de baby. I never fed my babies or my toddlers or my children between meals. Ik gaf mijn baby's of mijn peuters of mijn kinderen nooit tussen de maaltijden door. I find that if little ones are feeding all day long, they never eat a decent meal. En ik zag dat als ik mijn kinderen elke keer een beetje eten gaf, dat ze nooit echt goed te eten kregen. So I was in Spain recently, staying with a family with 5 children. Ik was in Spanje en daar bleef ik bij een gezin met 5 kinderen. The youngest was a baby. De jongste was een baby. Then there was a little 18-month-old, 4-year-old, 6-year-old and 8-year-old. En toen hadden ze eentje van 18 maanden, een van 4 maanden, of 4 jaar, 6 jaar en 12 jaar. These children jaar. ate twice a day. Deze kinderen aten 2 keer per dag. And many people think that that's just not possible. En veel mensen denken dat dat niet mogelijk is. But it is. Maar het is wel mogelijk. And so what these little ones would have, I think they had breakfast about 9 a.m. Ik denk dat deze kinderen ongeveer om 9 uur ontbijt kregen. And at breakfast they had fruit. En dan hadden ze fruit als ontbijt. And they had a whole grain cereal. En dan een volkoren graan, ontbijtgranen. Sometimes buckwheat, sometimes millet, sometimes oats. Soms boekweit, soms gierst, soms haver. And they had nuts and seeds. En ze hadden noten en zaden. And they didn't eat again till I think the next meal was about 2:30. En dan aten ze niet meer tot 2 uur. And the meal at 2:30 was a big salad. 2:30. En dat was dan kregen ze een salade. Some vegetables. En wat groenten. Some legumes. En bonen, pulvruchten. Sometimes some rice. En soms een beetje rijst. Sometimes some quinoa. En soms quinoa. Even the 18-month-old. Zelfs die van 18 maanden. What I found when I had an 18-month-old. En toen ik zelf een kind van 18 had. That about 11 o'clock in the day they'd have a breastfeed and they'd sleep for a couple of hours. Dan hadden ze rond 11 uur nog een borstvoeding en dan slaapten ze een paar uur. So I guess that helps them go through a little bit too. En dat helpt ook omdat ze wat langer het vol kunnen houden. Now if breakfast happens at 7 a.m. Als het ontbijt om 7 uur is. And lunch happens at 12:30. En de lunch rond 12:30 is. Then there might need to be a little something at night. Dan hebben ze waarschijnlijk wel iets in de avond nodig. So there's no hard and fast rule. Er is geen vaste harde regel. Whether it's 2 or 3 meals a day. Als het gaat om 2 of 3 maaltijden per dag. But there is definitely the fact that the stomach likes a rest between meals. Maar er is wel het feit dat de maag rust nodig heeft tussen de maaltijden door. And so I raised my 6 children on just 2 meals a day. Dus ik heb mijn 6 kinderen opgevoed met 2 maaltijden per dag. But if we were visiting people who had an earlier breakfast and an earlier lunch, we would have something light at night. Maar als we op bezoek waren bij mensen die iets eerder ontbijt hadden en iets eerder lunch hadden, dan hadden we waarschijnlijk ook iets 's avonds. So what is light at night? Maar wat houdt dat dan in? Lichte maaltijd in de avond. Light at night could be soup. Dat kan inhouden een soepje. Or sometimes some people might have a smoothie. Of een smoothie hebben sommige mensen ook wel eens. Or they might have avocado and crackers. Of misschien avocado op een paar crackertjes. So you've really got to do what suits you. Je moet gewoon doen wat voor jou bevalt. Oh, this isn't working very well. Avocado and crackers. Avocado met crackertjes. But the fact is that children can go the distance. Maar het feit is dat kinderen dit kunnen. If they have watermelon for breakfast, of course they're only going to be able to go a couple of hours. Ja, als ze alleen maar watermeloen hebben, dan kunnen ze inderdaad alleen maar een paar uur volhouden. But remember the 3 essential food groups.
Maar herinnert u zich de 3 essentiële voedingsgroepen? which each meal must contain for us to be able to go the distance between meals, Die elke maaltijd nodig heeft, zodat we dus zo'n lange stretch kunnen maken tussen de maaltijden. is fiber. Is vezels. And all fruits and vegetables are your probably highest fiber foods. En alle fruit en groenten hebben heel veel vezels. And all your plant foods are high in fiber. Eigenlijk alle plantaardige voeding heeft veel vezels. And protein is legumes En eiwitten zijn bonen of peulvruchten. nuts and seeds. En noten en zaden. And there are so many legumes and so many nuts and so many seeds, you can have quite a variety. En er zijn zoveel verschillende soorten peulvruchten en noten en zaden dat je een hele variëteit kan maken daarvan. And fats, your good fats are found in your nuts, they're found in your seeds, and also your olive oil and coconut oil. En je vetten kun je vinden in de noten, in de zaden en ook in de olijfolie en in de kokosolie. So people used to say to me, well, what food did you give the little children? En mensen vroegen mij, maar wat geef je dan aan kleine kinderen? Wat voor voeding geef je ze? Well, they ate exactly what we ate. Ze aten gewoon mee met ons. There's no need to make baby food, that's the good news. Er is geen nood om een babyvoeding te maken. Dat is goed nieuws. And I noticed that my daughters did exactly what I did. En ik heb gezien dat mijn dochters precies hetzelfde deden als wat ik deed. My sons did exactly what I did. En mijn zoons deden precies hetzelfde wat ik deed. And I think I've got about 23 grandchildren now. Ik heb nu 23 kleinkinderen. And they're all doing the same thing. En ze doen ook precies allemaal hetzelfde. Why? Waarom? Because it works. Omdat het werkt. The Bible says, prove all things in 1 Thessalonians 5:21. De Bijbel zegt, onderzoek alles in 1 Thessalonicenzen 5 vers 21. Prove all things and hold fast to that which is good. Beproef alles en hou vast aan datgene wat goed is. In other words, prove it for yourself. Je moet het dus eerst voor jezelf dus onderzoeken. And if it works, do it. En als het werkt, doe het dan. It's time for us to have healthy children because they're tomorrow's leaders. Het is tijd dat wij gezonde kinderen krijgen, want zij zijn de leiders van And as you morgen. can see, the principles are very similar and they're very simple and very similar to the way we eat. En de principes zijn heel simpel en ook hetzelfde als hoe wij zouden moeten eten. And I'm all about making life simple. En ik hou ervan om het leven simpel te houden. Because remember the perfect mathematical formula? Dus, want herinnert u zich de perfecte rekensom? 8 hours to sleep, 8 hours to play, 8 hours to work. 8 uur slapen, 8 uur spelen, 8 uur. And of course our eating and our exercise, surely that's play. en ons eten en onze beweging, dat is onze speeltijd. And so to be able to fulfill God's perfect formula, Dus om Gods perfecte formule te kunnen tot stand te brengen. let us close with a prayer and we're going to let you go. Laten we met een gebed eindigen en dan kunnen jullie naar huis. Father in heaven, thank you so much for these simple principles. Lieve Vader in hemel, dank u wel voor deze simpele principes. And where you know that your aim for us that we be the happiest and the healthiest people. En ik weet dat uw doel voor ons is dat wij de gelukkigste en gezondste mensen zijn. Because you said in the Bible that you came that we might have life and have it more abundantly. Want u zegt in uw woord in de Bijbel dat u gekomen bent om ons leven te geven en meer uitbundig leven, Heer. So we thank you again and we thank you in the name of Jesus. Amen. En we danken u nogmaals in de naam Jezus. Amen. Good night. Goeienacht.